Als we naar de wedstrijd werden sjoggen, dan sjoggen we dat er naar de Rock Zielt wordt in de Lietse A-klasse. Dus om jou wat rijden losgaan met de Grut A, dat vraagt net. Nee, en dat is ook al ooit op het startschip. Die zien we hier net, die laat je. Ja, hier hebben we de Rotterstuts uit er hiet. De OW-wimpel, reed dat jouwt aan dat voor onbepaalde tijd de wedstrijd van de Grutte A uitsteld is. En ja, dat gaat aan de ene kant te krijgen mooi dat de Lietse A nog vat. Maar omdat de wien heel erg skift. Dus ze zullen de baan erop lezen matten. Ze zullen beschermen wat voor baan erin komt. Dus daar praten ze nog over, hè. Ze binnen er dan net uit. Deze Lietse A, die zielt de Olympische baan. Dat hier meer nevens mij Justrik. ja, Ze praten over de op- en delbaan, de gate. Maar ja, de Lietse A, en dat viel er lijkt me zo geweldig uit hoor. De eerste binnen over de streek. Ik dacht dat de Lietse hier en de Waadster woon had. Maar er moet dan een hele pro binnenkomen. En dus dan moet de baan erin lijn worden voor die Grutte A-klasse. De stier is wel wien, elke zei het al. Maar ja, we hebben alle kanten nu geen jongen, hè. ja, hier zien we wedstrijdleider Saskia Westerhof. Met alle mogelijke vlagen om hen die broek te willen kennen om te zien wat er gebeurt. En zij zorgen ik over het wetter wat er gebeurt met de wien. Het is mooi waar. De shirt kan uit. Wils de Grutte A hier al in zielen is. Ja, het is wat meer wien dan de voorzissing zijn hier. Er zit hier nou toch een mooie, een dikke treien. En alleen hij skift het alle kanten uit. Het is voor het comité heel moeilijk om een goede baan erin te lezen. En dan zal de keuze, ik jeder op een Olympische baan komen, want die is makkelijker om te passen met skiftende wien. Daar hebben ze een blauwe tonnen voor. Want het kan weer dat ze in hetzelfde rak zitten en dan kunnen ze de tonnen net verslepen. En dan wordt die blauwe tonnen een nijmerkteken. Maar het is zo wel heel mooi dat er wien stiert. Hier met de IFK's-competitie zien we vaak te min wien. Nou, dat kan grif van meer die zield worden. Alleen nog de vraag is even, wanneer gaan we los? Nou, als de startprocedure er is en we weten wat voor baan er zield wordt, dan melden wij ons weer. Maar dus even geduld aan. Geniet je van de mooie plaatsjes, want die plaatsjes weer vanzelf mooi. Het inzielen van de Grutte A en het door de streek komen van de Lietse A-klasse. En dat er meer duidelijkheid is over de wedstrijd, dan melden wij ons weer.
Even zorgen, de startkotter, nou misschien nog net, maar dat zal haast een grif in beeld komen. Ja, daar is er al. En dat betekent dat de reed vlaggen, de uitstelvlaggen, die is correct. Nou, het is 15 tellen lijn naar de kant gegaan. Naar onder een helle en het schot 6 minuten voor de wedstrijd had klonken. En we zorgen een baan A. Nee. Het is de klasse A. Oh, En de het klasse is A. de twa die er bovenin onder die S-vlagen hing het. Dus Dat is de baan. En dat is dezelfde baan die we juster op Sleert. Nee, wat juster wien op Heeg zielden. De Heeremar. De Olympische baan. en dat betekent dus dat ze er wel op praktiseerd hebben om de op- en delbaan de gate erin te lezen. Want dat doen ze bij de IFK graag. Ja, en op Nij-uitstel. Op nee, ja, de vlaggen erin. Hij heeft de Rotterstut, zou ze hem nemen. Reed wie het reed. Hing het er op Nij in. Had we zelf alles te krijgen, maar de omstandigheden hier. Het liep het prachtig zielwaar, dat is het ik. Er is hier wien genoeg. Maar ja, als die wien rare dingen doet, dan is het een tour om uit al je valkonden te krijgen. Ja, daar hebben ze hele mooie stokjes voor. Maar een liets wol tritsje eraan. En op het eind van het stokje zit een draaienhoekje. En dan kiezen ze precies de hoek van de startlijn maar meten hoe die ten opzichte van de wienlight. Heel wichtig dat hij rucht in de wienlight, de startlijn. En dan doen ze meestal de pinhand, de poppenste, tonderste. Eerst, ja, daar beginnen we weer. Nog dit weer 1 minuut voor de startprocedure. Dus dan krijgen we nou straks weer de startprocedure op Nij. En dat is dan het 4 minuten zijn. Het zielt al heren. Dan is er van de Monica al. Nou mooi tijd om de uitslag van de C-klasse. Maar je moet nemen dat het de klasse die Maas als eerste altijd op het wetter is. Pieter Jelle Stjulker. Maar de sterke Jerke. Hij won de eerste paar wedstrijden. Justerwater tweede. Maar Joet weer weer de beste. Machine bemanning zelf. De sterke Jerke van Jennewaard. Jan Visser van dezelfde rust uit Hegewaard tweede. Stiet ik tweede in het klassement. En de tweede plak weer Joet van Jan Overvik van Top en Twel. Maar de twee gebroeders. Leerling in het klassement is van Pieter Jelle Stjulker. Ja, alle ringetjes zielen, dat is het mooiste natuurlijk. Hè? Maar dat ken het meer. Dat ken het meer. Nee, die man die zielde het zo goed. Dat was de uitdaging weer. Om alle ringetjes te zielen. Maar ja. Hier is er wel wat mis. Hier had ik wel eens wat mis. Maar ja, dat is nog nooit gebeurd. Maar ja, alle ringetjes in 1 en 2 is net volgens mij ik nog nooit gebeurd. Dus, maar ja, het staat wel bijzonder mooi op je list natuurlijk. En wij zeggen eentjes, maar het is al hier 0,9 punten. Ja, wel eerste plakken natuurlijk. Nou, pakken we de uitslag van de B-klasse er even bij. Walter de Vries, de degradant van Vlienier uit de A-klasse, wint x in tweede wedstrijd. Het staat totaal 4 keer zield natuurlijk, want deze man in de B en in de C op Staren Bos hield. 1 keer de tweede plak en de strijken de winst voor Walter de Vries, maar de goede verwachting. De tweede plak wie Joert voor Arjen de Jong, maar de Grietje Obus Koudem. En de derde plak hebben we goed zien Ron Sieperda van Heeg, maar de Alen. In het klassement Walter de Vries, Rom onder leiding. Tweede plak Wietse Heerschop, hij was Joert met ziende. En op de derde plak die hetzelfde Ron Sieperda. Die Joert dus ik trede waard. De Lietse A, die krijgen maasten, maar ik kan je wel vertellen dat Sjoerd Kleinhuis, maar de Lietse Jennewaardster, dat maar oer mag wonen. Nou, dan hebben we nou Rjochtje Hielendal. Dat er geen rare zaken waren op de Grutte A-klasse. Die 16 scootjes dus. Ja, ondertussen gaat het 4 minuten schot. Ik al gaan. Zit op 3 een hele minuut voor de start. En deze meesten zullen Jood wel wichtig wezen in de rubberbootjes, maar de extra boeien. Om de boeien of de tonnen te verslepen. Want de wien hebben van de morning showen gaan alle kanten uit. En de koprenner lag soms samen in het middenveld. Dus er zal Jood een heel soort aan de baan sleuteld worden met Met wel kennen, hè? Want bij de Lietse A zeggen maar ik dat alle rakken maar scootjes
Nou ja, veren. Ja. En dan mag je net slepen toch? Als er één schip al in een rak zit, zeg maar al op waaiers naar de tonnen, dan mogen ze die net verslepen. Dus maar dichtbij elkaar blijven. Nou ja, dat is het mooiste voor de commissie, Ja. maar ze hadden hier ook wat op uitgevoerd. Ze hebben een blauwe tonnen. Ja. Dus dan kunnen ze die er al vast inlezen. Dan kan die in hetzelfde rak zitten, nog naar die tonnen daar. Maar dan wordt onjoen bij de onderste tonnen dat er een blauwe ton in leidt en dat die of bakboord of stuurboord van die tonnen leidt. Dus dat is de oplossing. Zo, daar hing het een blauwe ton achterop, dus zeggen we hem even naast die gele. Ja, de kampioen van Vlietnier ontnooit daar in een heel soort situaties kwam. Meestal net toch hun eigen schuld, maar ja, daar trok steen je natuurlijk wat minder florissant in het klassement. Marijn Alstoren, gaan we door. We poelen dan elke dag wel. Hè. We van Sissen maar eens scootje verstaan als het race waar de winnaar worden zal. Maar je zou niet een pool opzetten kennen hoe het aantal protesten wat elke dag inzien wordt. Want had ik dan die list joh, van die wat naar de protestkamer mat. En dan ben ik voor jouw klassen, dat weet ik wel bij die FK's. Maar jongen, er wordt geregeld een protest, jong. En dat wie juist er ik zag, hè? Ja, juist er weer een heel soort protesten. 2 man verleren die protesten. Dat wie de Sikke Heerskop en Ulbe Zwaga kregen de maximale aantal punten. En we houden de start even in de gaten, want we zitten haast op 1 minuut. En ze zijn al betiid, hè? Ja, even zien dat het klokje van mij synchroon rent met de kotter. Daar weer het schot. Ja, nog 1 minuut voor de start. Wil ze nog? Ze zitten nou al om elkaar vast. Mak hem. Mooi. Tom Brundel die het had. En dan moet ze nog een stukje vallen, want hij wordt al helemaal omheen gedrukt. Arend Wisse de Boer. Hier weer helemaal onderin. Nog een hele minuut. Vonger Talsma zit er ook mooi bij. Waar is het gotje? En er is iemand, dat is Ulbe, die maakt zijn plak nog ziekje. Ulbe Zwaga, die komt nou op een lijn. Ja, dan lees je wel heel mooi. Als het gat er zit. De jonge Jasper ligt het een hele minder slag te hebben. Die komt haast net eens, die leidt nog een stuurboord. Die had de start helemaal mis. En dan is het... Maar ze alleen maar hopen dat het een vals gestart is. Ja. Want daar is het startschot. En we jaren nog geen loeden. Ja, we jaren wel loeden op een kotter. En dan zullen we even zien waar de te betiet binnen, of dat ze alle hier te betiet binnen. En dat wordt onjoen op het startschip. Nummer 7 is de betiet. Dat is Vonger Talsma, maar de jonge Jan. Dat is het, welke onjoen is op, ja. Dat is heel sneu. Maar ja, jij erbij. Nooit een keer vals, weet ik nooit een keer eerste. Maar het is de jonge Jasper en Daan van der Meerik en Lucas Bouwmeijk die hier helemaal de start mis hebben. En gelijk hoe stil wordt achter het hele veld Delmatten. Arend Wisse die is weer prachtig voort. En Hulndal, als Vonger Talsma in de gaten krijgt dat hij te betiet is. Want dan valt hij er tussenuit. Ik weet ik net dat hij onroppen wordt hier. Ze weten hun startnummer toch? En ze joggen toch ook naar de kotter of net? Ja, Sonja Cezer. ja, je moet het op een, maar je moet ik machine kennen, hè? Ja, dat is weer. Als je bij de SKS is volgens mij op het contraskip ik nog eens een keer. Ja. Maar tjoch, ik is wat een hichte deze man hier onderin pakken ten opzichte van de scootjes der boppen. Die speren werkelijk druk. Ja. Hij vaart gewoon over dezelfde boeg voor de hele Floordel. En dan hebben we het door Arend Wisse en Vonger Talsma. Wat het berucht van u is, dat we noemen zo te betiet wie. En dat zou Vonger Talsma wezen. Maar ik ga nog geen vlagen op het startschip zien. Daan van der Meer. Ja, die kon ik mis in de start en besluit ik mag zo snel mogelijk. Ja, hij had het in de gaten. Maar wat let.
Dan ben je al een heel eind onderwijs. En ja, het is sneu voor Von der Talsma. Maar Sjurg gelijk is wat voor God Arend Wisse daar toch krijgt. Kan hij dan het huzarenstikje van Juster nog een keer want hier op een sletten maar. Maar het is een balen wezen op dat scootje uitwatten van Von Talsma. Want ja, op hielpen moet ik zeggen. Kreeg strijden. Toen kregen we er een protest aan de broek. Dus zontje strafpunten. En oh, ja, wat zit je nou nog in? Dat je helemaal weer om had en mat ik een eindje weer om. Op nee, die start een eindje. En het is ook spietig dat er dat salet in de gaten hier. Hè? Want hij kon wel er mooi uitklappen. Hè? Ja. Het is ook nog wel eens dat je helemaal opsluiten bent en daarna net uitkennen. Maar er zit soms nog wel wat in, hè? Ik bedoel... Maar het is het scootje uit de gediek dat er weer heel rap van trok zit. En zo het hem dan eens een keer slagje in zijn lijst hier om kampioen te worden. Ja, het is natuurlijk nog betiet, maar ja, als je dit volhouden kennen. De hele familie Boersma aan dek. Alleen nog Mem is met mij. Voor de rest zitten Hans en Roelof en Heid Klaas erop. Is het, ik moet eer op Takemier. Dat die nieuwe skipper er komt. Ja, die zitten er ook bij. Ja, ik weet net wat de reden daarvan is. Waar dat Klaas dit hier nog eens een keer mooi is. Maar ja, als je je kennis in huis hebt, waarom ze hem het broeken? Het is een betoefd ziel natuurlijk. Ja. Arend Wisse de Boer begon dus op het wetter van Islamar sneun in hielpen mijn half de plak. Nou, we weten alle jaren dat de grote A-klasse net zield had op snijn. En daarom zullen we morgen de inhoud morgen met de twee klassen. Bij Ichtenbregen, de Lietse A. Gewone starttijden, zodat ze die altijd hebben. En om jou wat rijden, het inhelling van de grote A-klasse. Dan zullen we eens even zien. Sibo Siesling en Sikke Heerskop. Hoe lezen die ten opzichte van de vloot? Want Arend Wisse kent voor alles del. Kende zij al voor alles del? Zo is misschien nog wel even vertellen aan Elke wat nou correct een Olympische baan inhoudt. Ja. Het is een trijenhoekbaan. Dat is lezen 3 ton in de baan. En dan is ze eerst naar tonnen 1, dan naar tonnen 2 en dan naar tonnen 3. En het volgende rakje, dan is ze naar tonnen 1, maar dan slaan ze tonnen 2 hoor. Dus dan wordt het een lus steeds. Maar dan is ze helemaal van tonnen 1 en 1 keer naar de geiboeit daar. Dus dan komt er een volledig vaardewiens rak in. En dat is om wat variatie erin te krijgen. Sikke Heerschap gaat oestag, mak hem gaat mooi. En kennen deze daar voor die orenscootjes del. Dit plikt het al hier al aardig op elkaar te lezen. Ja, het is daar alleen nog de Ilkje die misschien een probleem voor Sibo opleveren kan. Mak hem. Mooi tweede plakje, Juster. Ja, die had je nou ook natuurlijk ook al te pakken. Terug de averij bij Hielpen. Ja, de wien is wat variabel. Nou lijkt het ter op het wetter weer een beetje rustiger te wezen. Maar sjugge, zo weer Arend Wisse over is. Wat je soort zezen, wat hadden mannen eten, wat haar ze slikt. Ja. Maar het is nog maar gewoon uit de start bij. Zij zullen er nou op de sletteme kant houden. Ja, bij zeker wel het ik nog net echt. Ja, zeker begon zo mooi op Islamar sneeuwen. Maar ja, Juster dat protest. En dan krijg je zontje punten. Mooi dat hele veld in beeld. En iemand die er dus een heel aan uitlaat al. Arend Wisse de Boer.
Maar de 3 gebroeders. Hier heel mooi te zien. Tja. Het is haast onvoorstelbaar, Koos. Hè? Nou ja, het vonger als men het valt starten hier, dan hier er misschien nog dichtbij lijn. Ja. Hè? Ja. Ja, zeker kreeg juist een DSQ, zoals het dan in de listen staat. En dat is een disqualified. Waar ik op een protest eruit gooit. En de volle met punten, zandje punten erbij. Maar we zijn pas maar de tweede wedstrijd bezig. Er is nog Dat van alles vergeten we nodig. wel eens, Ja. nou we alle op sleet zitten. Want ja, dat is wat verhoren in regels. Alles een dag opschoot, dat er op snijschild wordt. En dan zie je even het verschil in vlagen. Nou krijgt Sikke, die kan volle heger. De boppen in krijgt Are Wissen een beetje min. Hij had het ik in de gaten, het ligt er dat hij, nee, hij krijgt hem wel wat mooier, maar je ziet het ook aan de kleur van het water mooi, hè? Daar zit hij wat in een wijngat. En samen een beetje hoe het water zien waar de wien staat. En wat de beste slag is, want nou lijkt het zeker gewoon weer een hele mooie een interin. En tja, die komt er nou ook wat in. Die maakt ik wat deel aan. Ja, de zul je het nog aardig wat verschoentjes wezen door deze skiftende wien. Ja, een piepster scootje, maar wel een hele grutten in verhouding tot de Lietse Lies en de jonge Jasper en de, ja, we hebben er meer, het vervangen de Vlas, de jonge Jan. En Tony Brundel, ik. Dat zijn de piepsters in de vloot. En dan zien we het verschil, hoe de Jester maar hier even de wien had. Ja. En zeker Heerskap al helemaal even net. Die moet helemaal vallen. En die hebben ze krijgen nog heel mooi. En hè, die dus, hier weer even heel mooi. En dan, nou is het dikste scootje terug dat wienwak heen. En en die krijgt hem weer. Je moet ik net draaien in zijn gebied. Of de wien die moet al steen blijven. Want anders dan draai je gewoon in een stukje weg je wien is. Dus je moet er toch even terug heen. Het skip het erin laten. Ja. Gaat hem nou weer te pakken. Ik denk dat we het bandje van Juster maar opzetten. Dan hebben wij het ook wat makkelijker. Want het lijkt een kopie te worden. Deeltje. Die weer het er even op. Die gaat op bakboord even voort. Ja, en Boppien zit een stuk meer wien. Arend Wissel uit al aardig. Had al een mooie helling. Ja. Wil ze hier rechts in beeld nog recht op zielen. Sjug eens even, ja. Ja, de Heelendal, dat wietenscootje, de Heelendal boppen in, dat is Daan van der Meer. Ja, die hier een hele minne start, maar had een zo extreem makker die slag. Die liep het dan toch daar wel. Ja, hij mat nog een hele lijn, maar als die wien een beetje gunstig hoe zijn kant, dan komt er toch wel wat bij. Want die moest achter alles deel, ja. We zullen het zo dadelijk zien bij de tonnen. Oh, dat kan net zo heel lang met worden. Dan is de koprinder Arend Wisse, de boer. Die zal die tonnen onzielen. En het liep ik wel dat hij nou ik weer een hele gunstige vraag kreeg. En daar krijgt hij draaide. Want hij hoeft amper om te sturen. En hij daar bij de dreg heen. Dat. En de rip die daar luidt de gele tonnen tussenin. En daar moeten ze bakboord ronden. Dus die moet om een bakboordkant van het schip blijven. Hij moet er dus boppendel van alle jeersjoen. Nou, dat slag het hem. En dan is de concurrentie al heel vier erachter.
Ja, dat ken er nou al. Wat een glimke. Maar dat zou je terug, hè? Hij ontspannen. De druk weer er net. Hij weet dat het zijn laatste hier is bij de IFK's. Zelf weer de adviseur op het jouwscootje. Ja. En die adviseur, hè, dat zullen we bij de SK's, dat zullen we bij de IFK's. Is het dat nooit extra pereren die nou ja. Ja, het is de Het lijkt er wel op, kent het niet zonder. Nee, nou ja, het is, je moet, vooral als het in situaties ook heel spannend is, je moet alle skippen en hoeken in de gaten houden. En dan mag ik nog heel goed sturen blijven. Want als je zelf alles oorlog op letten moet en je sjuggt iedere keer achterom wat, maar ja, je houdt altijd beweging in het stuur. Nou, vergelijk het maar even als die in de auto, want de appen best of wat ik, maar hoe snel is het aanleiden best? Omdat ze een slinger in die stuur has, nou, dan mist alweer een paar meters hichten. En in feite, de skipper neemt wel de beslissingen mooi, maar die moet vooral sturen. Skip onder de wien lezen. Maar door Epst grip net achter het stuur. Doe net. Nee, dat tot mijn vrouw. Ja, dat nou nooit. Dat is het net jaren, want ze had er altijd commentaar op. Ja, die kant uit. Bakboord voor alles del. Daan van der Meer en Ulbe Zwaga. Die komt er dan toch echt mooi uit. En kan zij de ton al beginnen? Dat is de vraag. Maar hij zet hem maar mooi tussen, hè, Ulbe, bij de start. Ja, hij ging letter naar de linie daar. En dan weet je correct waar het God is. En Daan van der Meer die zegt dat hij hoe die boeg net zijn volle kansen hier. En kiest ervoor om gelijk hoe stuurbord voor te gaan, maar een extreme slag dat de Ilkje die moet er tussen te komen. Die vaart er op het veld om, maar er is haast geen gotje. Waar zie ik het hij draait er helemaal onder. Ja, dan is nog maar de vraag dat je dan de tonnen wil hellen. Want alles wappert straks hoe je heen. En is met de hoop dat ze hopen dat ze alle hier een beetje hoe zielt ha. Ja, Jos Spijkerman. Jos Spijkerman, de umpire is er al bij om te zien. Dan mag hopen dat ze hem al hier wat hoe zielt ha. Want oors dan lapt alles hoe je heen. En het lijkt dat het heel krap is, ja. De hast even Michael, het is toch onvoorstelbaar in zijn eerste rak. In deze wedstrijd. De vastsprong van Arend Wisse de Boer. Ja, nou, hij is er nog net eens. Ik zal hem even stopzetten, want zijn scoort zit nog steeds aan. Want hij helpt hem zelf maar amper Ulbe Zwaga. Hij doet het mooi. Maar hij had alles mogelijk. Nou klok ik hem. Gelijk bij de eerste tonnen zit er al 3 minuten verschil in tussen de koprenner Arend Wisse de Boer en Ulbe Zwaga op nummer 3. Ja. Nummer 2. Ja. Nummer 2, sorry. Nummer 3, dat is dan de westenwind. Er begon er juist Rick. Wil zij de commissie was jongen mooi boeiend ontslepen. De baas heel grif wat verhoor. Ja, juist er op een prachtige treddenplakje begon Daan van der Meer en eindigt uiteindelijk op een tredje. Ja, dat is dan wel zoer, hè. Er gebeurde nog een heel soort in het laatste rakjuster. De protesten waren er nog alfde, hè. Die oren voelden er tussenuit. Ja. Maar het is een teken niet, hè, dat beeld hier. Ja. Dat is 3 minuten. Dat is 3 minuten, ja. Jeroen de Vos, had hij de boei heel gekend? We zullen het zien. Hij had er alle moeite mee. En er komen nog meer skip mooie heen. En je hebt al geen gong meer. Dat wordt een hele tour. Maar hij vaart al wat langer mooi. Ja, zwart mooi direct net zien aan. Nee. Het komt dan net goed. Nee, daar weer er al. Daar weer er al. Tenminste, zo leek het. Hij draait even de boei. Ja, nou is het duidelijk. Ja. Nou, dat hier ik verzaaien dat het heel moeilijk wordt zo. En deeltje 2. We halen er nog 4 minuten. Is dat die jonge Jasper? Dat ligt het erop. Makkem zit er mooi bij. Sikke Heerskop zit er nog mooi bij. En dan lijkt het inderdaad de jonge Jasper die daar nog bij zit.
Nee, we zoeken het even van de andere kant. Of is het het... Jasper maar achterom. Ja, jonge Jasper. De Ilkje had de tonnen rekken en had hem wel aan de goede kant gehouden van zijn skip. Dat betekent dat hij net die tonnen op Nijhoed erom, maar hij moet een roensje draaien. Op het plak waar het hem uitkomt. Maar het moet natuurlijk vrij van iedereen blijven en zo snel mogelijk als kan. En dat scheelt weer een stuk en dan kan hij weer ontsluiten. Dus de wien een beetje ligt het auto in. De vlagen ziet er... Het is nog mooi zielwaard, hè, net van, maar... Ja, de koprenner. Hij had de wien alweer te pakken. Zie maar eens even, een mooie broes voor de kop. Hier klopt alles, jongens. Liek als juster. En dit zal dan ik virtueel de nieuwe klassementsleider wezen op dit stuit. Want ja, bij mij nog net mijn aantrekwerkje, maar... Dat hebben we nou Joert Alwa net. Gaan we het rijkje zield. Ja. Ja. Arend Wisse is alweer bij de volgende tonnen. Nou, dan maken we maar even een poeltje van hoe volle minuten het is als hij eindigt je zil voor de oren. Maar ja, kan natuurlijk van alles gebeuren. Windskiftingen, ja, materiaalpech is haast net leeuwen met deze windkracht. Maar het voetballers bij kennen ze correct in de 3 minuten dat het nog meer worden is. Ja. Ja, en daar heel dat Bob in van Lucas Baum, die hier net zo mooi staat. Die komt je toch Ja, weer aardiger erbij. Zit er aardig bij, ja. En daarbij zit ik daarachter Jester Mar. Die zal ongeveer op een 8e plak zielen. En dan hebben we weer een lietsgotje daarachter. Maar nog een kopgroepje. En daar zit pas Sibu Siesling en Tony Brundel. Vonger Talsma, die weer te betiet. En die is helemaal weer achter ons sluiten. En op de achtergrond hebben we het stadje Sleert. Ja, daar helemaal. En dit is al Arend Wissewer die in het vaderwinsterak zit. Je moet zo horen over het boordjes lezen. Liek het erop, of is het helemaal net zo druk, maar dan komt het. Uw studio light. Daar, nou ja, dit is alleen maar boord, hè? Het is ongelooflijk. Ja, er varen natuurlijk Volle 4 schepen. keer 16 scootjes mooi, 60 scootjes mooi. Hier mooi in beeld gebracht. En dan nog eens een keer, die hebben we al hier een volle skip. En die volle skip liet je ik zie je wel groter te worden. Maar
En daarbij nog al even wat losse bootjes. Ja, nou, honderden boten hier op. Ulbesmare houdt zijn tweede plak. Ja, en zijn hele Wiense rak is soms net zo vol van zezen wat ze uitroem binnen. Want dat is nou ongeveer hetzelfde. Het zal straks in het cruisrak wezen. Met de verschillen weer wat groter worden, of net? Maar één ding is duidelijk. Arend wist de boer moet hem geen zwargen te maken zien. Want hij laat er een heel aan uit. Ulbeswagen als te warm die tonnen. En dan nog altijd Daan van der Meer. Maar de westenwind, de debutant. Debutant in de Grote A-klasse. Dan vrouwtje Ozinga, maar de jonge Jasper en Sikke Heerschop. Maar de Wilde Wietse. Zesde plak Klaas Couperus. Dat is goed uit Makkum. En die noemen ze 12 mooi size. Daar is dan natuurlijk wel wat mogelijk. Hè? Ja, En- vooral en- maar dit lichte waren wat er nog iemand kon drilt. Want tussen je de EA, daar hebben we nog het zwarte ski op uit de 10. En ik. Duurt een thuis, komt er weer omzetten helemaal achterom. Maar als je echt tussen de nummer size is nog Makkum, Klaas Couperus. Die zit er toch wel een aardig gatje. Ja, zeg dat de wienek wat draait is, want in principe is dat net bedoeld als een vaderwiensrak. Waar de oren ton hebben. En, maar de loerten staan er bij een soort scootjes wolling. Maar de rondes zijn wat groter als juster. Ze draaien keurig al hier om de ton heen. Ja, hier zorgen we dat het gewoon een vaderwien rak worden is. Maar Daan van der Meer besluit toch dat hij een beetje achterlijker komt en de loert er uit de helling. De jonge Jasper had vrije wien. Die kan opstomen. En gelijk al een loefdueltje tussen Sikke Heerschop en Klaas Couperus van Makkum. Die zien al wat de vloot uit. En daar zouden deze daar wat van profiteren kan als ze dat wat te extreem doen. Ja. Hier wil je beiden het beter van. Het is net echt vloeben. Het is nog wat met hele wien omheen. Daar wordt Daan van der Meer al op verretten terug. Ja. Vrouwtje Ozinga-Meijer. Die hier wat meer achter Ulbe draaien matten. Wat meer remje matten om die tonnen. Die kwam eronder te lezen. En dan, als je nou ik net op tijd op gang komen. Ja, dan kun je een hele vloot door je heen Hij krijgen. laat super verdedigen, hè? Ja. Ja. Nou, gelukkig is het God grut. Ja. Omdat er zo'n loefduel weer. En daar is het volgende loefduel. Gisteren maar. Gaat omheen. En daar nog tussen is hier ook alweer de Rob en Garage. Het lijkt het goed te gaan. Ziet zijn Broersma, lijkt het hem er nog tussen te prikken. Beide uit en thuis. Lucas Bauma liet het je van alles wat het slachtoffer.
Maar Sietse Boersma had of de tonnen net helle of een overtreding begon, want die gaat gelijk met Troddewien en een Gijp. Die maakt het je de strafrondje. Ja, het is ik nog net zien hier, hè. Nee. Daar is deeltje alweer. Ja. Die moest ik een rondje draaien. En Sibo Siesling. Ja, toch een prachtige zielerij op hielpen. En daar bovenin, daar hebben we de lette starter. Of tenminste de valse starter, eens te scherp. Van het Talsmal weer. Die had de achterrijn alweer in het zicht. De koprenner. Hier in beeld. Arend Wisse de Boer. Ik ben ongeveer een jaloere onderwijs. Bij deze tweede wedstrijd van de Grote A-klasse. En wat leerders zijn de regerend kampioen. Marijn Alsthoorn, Marijn Manuel, met de KL in het zeil. Die had hem net echt onder praat. Ja, en door zoals het kreeg al. Er stiert volle minder wien. En dat is al alles ik te zien. Ja, het gaat net meer zo vlot. Zeggen ze krijgt je nog een aardige snor voor de kop bij Arend Wisse en de oorenscootjes. En het is nou wat rustiger. Ulbe Zwaga, mooi de zet op een tweede plak. Ja, ik zou eens correct zwarte skiertje in het scootje, het weer het zwarte wief. Maar Ulbe Zwaga zielde voorheen mooi een scootje niet even en dat hier het zwarte skiep. Maar wie ze correct natuurlijk het zwarte wief van de 10 Jaap Hofstee. Ja, alle middelen worden gebruikt om een beetje balling in de zeil te krijgen. En we jureren dat bij vrouwtje Ozinga plakvin, die loopt op een derde plakje. Ja, dan ben er al een hele verschil. Zeg eens even, Makkem daar, boppen in en hier hebben we Sibo Siesling. Die hebben toch een heel loefduel gehad. Die heb ik alweer gijpt. Ja, die hebben meters te volle maken. En kan Sibo daar wat van profiteren? Ja, bellen blazen. Het is net een kinderfeestje, maar de bellen jouw het best aan waar de Wienwaai komt. We hebben al tworrebouten. Ja, dat is ook steeds. Is dit de variant op de sigaar en de tworrebout? Ja, ja, nou, dit is opstijgende wind, zetten Sjen. Ja, dit is weer een mooie nieuwe variant. Hier is weer een beetje wien. Hier zielen ze weer. Marijn Olsthoorn, die zit er ook bij. Deze tonne is ik weer essentieel. Hoe je ten opzichte boord aan boord of vrij voor van de oor komen te lezen. Dat scheelt je zo weer een plak of 5 size. Want dit is de lus en dit zijn ook zielen. Ja, dit is ze binnen onderwijs naar boei 3 en dan gaan ze weer het kruisdrak in en dan slaan ze boei 2 uur. Ja. Zeg eens even, Sibo Siesling, je hebt een hele oren koers dan alle oren. Shirt wat wien, weegt het wat. Wist ik dat hij en beziek het daar straks maar hele wien op die tonnen aan te komen. We zullen zien dat het hem wat oplevert.
hele orenkoers. De wien is ik heel, hè, je ziet wel de boppen in weer vlakken stikken, hier weer onder weer wat meer wien onder de golfjes. Nieuwsgierig. Dat ik zeg, nou, Sibo Sisseling, daar zit nog wat gang in. Ja. Maar dit dreeuwt. Dit laat weer stil. En dat groepje had ik weer een beetje wien. Nou, we drukken de stopwatch maar weer eens even in. Dat doen we dan voor Arend Wisse de Boer. Ja, dit is wel zenuwslopend, hè? Want je kan soms een hele grote voorsprong hebben. Maar als je hele extreme omstandigheden hebt, dan kan er nog van alles gebeuren. Maar weer even lekker onder wien. Dat je altijd weer krijgt even wat meer druk op het skip. Maar wat Arend Wisse docht is geen gelokzielerij, hè? Nee, de start weer echt onder hele gelijke omstandigheden. En daar zitten ze gewoon op het goede plakje. Mooi gang en snelheid over de lijn in het schot. Ja, dat kan beter 0,9 op die boetenboordmotor staan in plaats van 9,9. Want dat zijn de plakjes die ze de hele tijd hellen. Sluit maar Mark Joch, de pijler aan het werk, dat matje, dat is hier ongelijk qua diepte. Ja, er zit je nog wel wat rechtjes in. En vooral in je boppen in die hoek wordt het aardig ontjipper. Nou is het maar Hurde Wien hier heel moeilijk zielen altijd. Dan zit je, ik ben hier wel eens uit het roer roen en gewoon in het publiek te laten komen omdat ik gewoon de gijp net krijgen koe saffelen wegen als het skip luts. Nou is er hier wat bagger, is er een extra gultje kwam hier. Nou van Sleert naar Balkta. Dus het zal wat beter worden wezen. Ja, hij is alweer onderwijs naar de bopperste tonnen. Maar oh de wien. Tja, dat is dan het voordeel van de koprinder. Vrije wien. Ja, ik denk dat ze er heel ontspannen binnen. Ja, zij zullen ik heel erg naar de omstandigheden zien wat de wien doet. En nou straks is het mooi om te zien, we zeggen, ze krijgt Sibo Sisseling die hele slag daar uit het veld maar zien. Hij kan nou maar wat meer druk, wat meer hele wien op die tonnen komen. Want hij weer, ze krijgt een ziende plakje ongeveer. Hulbeswaga loopt nog steeds op kop van de achtervolgers op de nummerien. De jonge Jasper had Daan van der Meer voorbij stutsen, maar die liet het er ik alweer aan de binnenkant bij komen te wezen. En daar heel onderin zit Sibo Sisseling, maar de Streetber, die had een hele orenroute gekozen. Die had het af en toe zacht. Ja, weet, misschien vindt er wat. En de vastsprong van Arend Wisse de Boer, dat kan we nooit zeggen. Is alleen maar grutter worden. Het is ik nieuwsgierig om te zien. Ze had de zet, die had al gijpt. Wiels Daan van der Meer nog oer stuurboord zielt. Dus die ene had wat oren blazers goed bij hem dan horen, want die shut toch de wienoors komen. Ja, zo zeggen het resultaat is ongeveer hetzelfde, want ze lezen al je naar tegen bij elkaar. Ja. Het is zelfs met de vraag dat... Ja, ik zie ook naar de vlaggenbuis hier op de boord, dan zit er net volle beweging meer in.
Ja, en nou, Gijpen zei ik al hier. Ja, ze mat ik nog wat omheen natuurlijk. Ja, het gaat net hut, Koos. Giet net het. Wij binnen er haast stil van. Daar is pas de tonnen voor de achtervolgers. Ja, had je nou de cijfers zeggen, dan zou je zeggen, nou ja, Ian giet dan wel hut. Dat is Arend Wisse de Boer, want... Dat vertelt ze daar maar dat ze er binnen, maar ze binnen er niet eens Ze bij die binnen tonnen. er niet Dus en het- ik kan je nou al verzissen dat het grutter en grutter wordt. Want ja, deze plakken ik wat om elkaar. Dan Ja. haast ik weer de wien van achteren. Maar dat is wel heel schande, want als ik nou zie, nou, ja, de winnen er helemaal uit. Het is op. Ja, het is zuiver op, ja. En hij zoer wat dan nemen zelfs. Dat weer de versissing. De strijd tussen Ulbeswagen en Vrouwtje Ozinga. Die neemt hem erom. Die wil straks net onder de tuig van Ulbeswagen komen te lezen. Want daar is Daan van der Meerik alweer. Mooi die erbij tussen. Die kan beter ik maar wat afvallen. Ja, dat doet er ik. De wien is hier helemaal op. Ze lezen nog net stil, maar... Dat is maar alles wel mooi. Nou, ik druk de stopwoord nou maar eens in. En dat is precies op 6 minuten. Dat is de voorsprong van Arend Wisse de Boer nou al. Dat is met 3 minuten, dat is gewoon verdubbelen. Ten opzichte van Ulbeswaga, de nummer 2. Je hebt net de vastsprong niet. Douwe Visser bij de SKS op de rennen hier. Ja, In de eind van 6 minuten. precies. Ja, de Arend Wisse de Boer is nou al. Nou al in 2 rakjes. Ja, nou slaan ze straks boei 2 uur. Hier is een verder wien. Daar van der Meer. Nog mooi op een derde plakje. En daarachter zal zeker heerskap komen. Maar hier zorgen we Ulbeswaga. Het liep het al hier wat rustiger te gaan. Nou juster, toen Rijn het vlagen. En daar is Sibo ik. We kennen hem nog net klokken, maar het lijkt het wel dat er wat profijt van aan had. Ja, toen mak hem een plakje flint, denk ik. Het Zwarte Wief is hem voorbijgang. Ja. Gestermar. En de Utentus. Daar is Makkem nou onder ton. Op het zondeplak. En de Utentus die skarrelt ik een paar plakjes niet voor hem. Oh, daar hebben we de Jestermar, die ziet nog voor de Utentus.
Daarachter Sibo Siesling. Lucas Bouma komt net heel gelukkig uit dit slagje hoor. Nee, die had bakjes Die verspillen. zak het hier aardig aan. En Marijn Olsthoorn, ja. Ik nog net zo mooi. Ja, we zullen hier naar de achterhoede. En dan is het... Ja, en daar surfen Tony Brundel, ik. Nou. Dat is OSX-kipkes die wel aardig wat kennen op dit wetter. En hij valt er ik helemaal onder, liekt het. Of kan hij straks nog wat opsturen? Van Talsma is alweer van het laatste plakje hoor. En hij had de elkje pakt en die is nou als laatste. Die moest nog een rondje draaien. En der Arend wisse de boer daarvoor uit. Mooi sikke heerskopje op een vaak groen. Ja, mooie beelden van een man op kop, alleenig. En hier sjuggen we de achterhoede. Tony Brundel, meervoudig kampioen. Een mooi, snel, slank piepsterscootje. Ken meestal mooi dit waar, ik wil wat. Maar is ik helemaal in de achterruim bedarren. Hier sjuggen we de achtervolgers op de nummer 1. De Z van Ulbezwaar. J van jonge Jasper. Mijn vrouwtje Ozinga. En daarachter nog steeds Daan van der Meer. En die besluit om net mooi te gaan in deze stuurbootslag. En hoe bakboord alvast een slag te mooi te zien. En dat doet ik, vrouwtje Ozinga. Ja, nu iets door Tony Brundel. Nou, dus in de achterlijn 2 keer een 4e plak bezield. Dus weer de koprenner. Zullen een stukje zakje in het klassement. Tussenstaan ik van de Lietse aan. De uitslag is binnen. Sjoerd Kleinhuis, maar dat heb ik je maar verteld. Maar de Lietse, Janne Waardster, die woon hier. Mooi oormacht. 2e plak weer van Age Bandstra. Mooi avontuur, Heeg. En dan maak ik even een woordje naar de 3e plak. Bernd de Kneut uit Eemnes, maar de Eemlander wat treden. In het klassement gaat onder leiding Rutger Boonstra, maar de hoop op welvaart. Snits, 8,9 punten. Henk Frankena met Abbegeetse scootjes die 2e. En Age Bandstra, dus de 2e man, staat in het tussenstand op het 3e plak. Maar dat er wel bij zijn we de Silgrif protesten wijzen. En die moet nog behandelen worden, dus het kan altijd doos. Ja, Maar het is licht waar, maar het is nog wel zielbaar waar. Maar vlak en hij wordt meer beweging. Komt wat meer beweging, dus ja, er is ook geen onleiding om, dat ken ik nog eens een keer, een wedstrijd er helemaal uit te gooien. Als er oneerlijke omstandigheden binnen, ja, die, net als mij, ben die er nog net, want alhoewel het licht komen de scootjes nog wel vooruit. Spectaculair is hoor, maar spannend
kan het dan ik nog wel wezen. Ja, je moet er hoe die onboord is er vaak, maar dit was een heel soort spanning. Want ja, je had de omstandigheden net in de hand. En dan, dit is voor je concentratie is dit een aanslag. Hier liep het de jonge Jasper alweer een mooi vlaagje te krijgen. Daar hebben we alweer wat weertjes voor de kop. Ja, de concentratie kan gauw verlengen in wat ik al zei. Maar dat is je net bij Arend Wisselende gewoon. Sjen, nooit de vaan. Waar komt de wienwaai? Ieder verhoringje, ieder zuchtje oppakken. Ja, ze willen er natuurlijk om boord. Ze zal net misschien mooi klokken, maar ze zorgen wel dat het god vanzelf geweldig grut worden is. Ja, dat zult vooral straks weer als in een vaderwiensrak zitten. Hè, dan komt die hele meute erachter del. En als dan al Safir voortbist, dan hast er ook je les van. Nee. En die hele groep die bij elkaar zit, die wordt dan gewoon om elkaar. Die plakt om elkaar. Ja. Sure maar eens. Alweer ze alleenig op hem maar. Alweer het een trainingsjoentje. Ja. Waar je niet in de buurt is. Komt weer wat wien. Ja, onze cameraman René Dijk boppen in het bakje. Die kan wel een stieve nekken krijgen haast van hoe vierde die camera-uitslag aan van hoe vierde het veel typen uit. Vonger Talsma, die zit in de onval. Want ja, toch alle punten die hij zo langs me gewoon oproen had. Ja, dan mag ik... Dan moet je naar de onderrandje en vrezen voor... ja, dan moet je naar het onderrandje, ja. Ja, bang wezen voor degradatie. Ja. Maar het ontsluiting van... En dan had er natuurlijk het knap niet in. Dat er nou weer achter in de vloot onderin helling is. Want hij moest een geweldig eind waarom om opnieuw te starten. Ja. En had Daan van der Meer nou hier weer de jonge Jasper te pakken. Hij kan in elk geval wat heger. Ja. En hij looit ik wat heger. Is de jonge Jasper dan nog, had hij nog de romte om te draaien? Er zit er nog aardig dicht op elkaar. Er komt ik een lietsgatje tussen dat groepje wat daarachter zit. Hè? De Sikke Heerskop zit je dan bij. Jonge Jasper. Ulbe Zwaga. Die zielt een hele orenkoers weg. Het warmpje heeft er maar. Hakken. Het zwarte wiefje vliegen hierin. Ja, die had de gong ik weer mooi te pakken. Dat weer 4 van trein. Toen begon de startprocedure ongeveer. Nou, dat is nog 4 of jou, dus iets hoor kon gaan. En komt Ulbe Zwaga. Ja, die komt nog voor de jonge Jasperdel. Tenminste, van alle orenbeelden. Maar dit ligt het al hier keurig te gaan. Ik ga er nog even op letten, maar ik ga nog geen reële vlaggen zien. Nee. Dus dat zo betekent dat er nog geen protesten binnen. Nou neemt toch de jonge Jasper weer een beetje afstand van. Ja, van der Meer. Lijkt nog wel wat leger.
Ja, is verschil zelf een kampioenskoetsie, hè, die jonge Jasper. Ja, meervoudig. En vrouwtje ziet er ook al eens een keer heel dichtbij in haar eerste hier of het tweede hier. Maar ik heel knap hoe Daan van der Meer hier staan houdt. Ja. Wat er juist net koer, dat docht er nou wel goed. Ja. Lucas Bauma. Had ik even een mooi vlaagje. Ja, zie eens even aan. Toch hele verschil hier. Die had hier een prachtige vlaag, Lucas Bauma. Die treintje werkelijk trok het veld heen en ik nog volle heger. Die hielden we ze correct op een halfde plakje. Ja. En die liep het je nou nog wel naar een, ja, dat kunnen we net zeggen, maar naar een vijfde plakje haast te gaan. Maar wat een verschil in Wien. En richting. Ja, we hadden de hele dag al zijn. En dan kan je een hele grote voorsprangshuis van Arend wissen. Maar als dit soort dingen gebeuren. Ja, dit is gewoon net te veel. Ja, zoveel niet wel, maar. Zo, hij kan nog heger en heger en heger. Ja, hij gaat zelfs Daan van der Meer dat hij dit volhoudt haast voorbij. Hij hoort de gong. Hij zit er gewoon in een vlaag die bleef staan. Zolang hij die hechte houden kan erin bleef. Ja, hoe lang houdt hij dit vast? Ja, hij wil wel heel graag heel lang natuurlijk. Lucas Bauma krijgt hier een prachtige wienvlaag. Ja, dit shirt ik Arend Wisse de Boer. En die weet dan straks ik wat voor tactiek die Hamad. Ja. Daar zit de Wien. En ik zie zijn broers maar had hem voen. Maar die laat nog volle leger dan Lucas Bauma. Arend Wisse is alweer om het ton. Nou, ik ga hem net klokken kennen. En waar hebben we daar rechts? Gaat hij nou naar het tweede plakje daar? Nou, hij komt heel dicht in de buurt van de zet van Ulbeswaga. En dat van een halfde plak. Ja, onvoorstelbaar. Jongen. Waar binnen nog meer die deze mooie vlaag sjoen ha? Ja, Marijn Alshoorn had hem ik sjoen. Volgens Talsma zit ik in die goeie. Maar ja, die mat er nog wat verder. En ik de eeltje profiteert je van die wienvlaag. En ziet zijn broers maar, die valt er alweer wat stil. Je mat er heeg op zitten. Daar bleef die wien staan. Ben benieuwd. Arend Wisse de Boer, die had de tonnen al hangen. Nota hield hij op de tweede plak Ulbeswaga. Maar één ding is wist, de winnaar van Hielpen de eerste dag op Sneun. Maar wat andere omstandigheden als hier bij Sleert. Die is het waan maar een, nou ja, in Hutfietstermen, dit wie een demarage. Ja, dit nemen ze een privévlaag. Die hij heeft helemaal voor jezelf. Nou, Ulbert vind ik aardig. Die krijgt hem hier nou ik. Want zo met deze beelden is hij er nog wel een aardig stukje hooier. Maar hij laat ik een stukje heger. Ja, dat is altijd een fijn gevoel. Soms is het wie ziet, dan zeg je scheur je hem erin. En soms dan haal je ik even het glokje dat je erin komt. Met Rick Marijn Alshoorn komt er weer mooi bij her. Die laai op een 12e plakje. Ja.
Maar hij creëert zijn eigen privévlagen. Arend Wisse de Boer. En Wiels Ulben nou ook hoe bakboord op de ton ongeet. En dan sufficiënt waar Lucas Bouma in dit veld uitkomt. Ja, je moet de gong horen. Om de tonnen te beginnen. Maar dit doet er keurig. De tweevoudig SKS-kampioen Ulbe Zwaga. Mooi de Waaksdom. Prachtige namen. En die neemt afstand van zijn achtervolgers. De jonge Jasper en Sikke Heerskop. Want Sikke Heerskop is er ook dichtbij kwamen. En hoe komt Lucas Bouma met deze twee uit? Dat is de vraag. Het is Daan van der Meer die hier het slachtoffer geworden is. Het is Sikke Heerskop die ik binnenste luid bij de jonge Jasper. Die stoomt op. Dan kunnen we nu rekenen hoeveel plakken dat Lucas Bouma woon had. Het mat nog wel een handje. Ja. Maar het is inslag. Hij had dat natuurlijk dik maar woon. De eerste fjouwer had het toen hele Arend Wisse de Boer, Ulbe Zwaga, Sikke Heerschop en Vrouwtje Ozinga. Mooi de Tour van Wiekel op de achtergrond. Maar het is nog steeds Daan van der Meer die correct. Ja, Lucas Bouma met een beetje aan. Oer Daan van der Meer die op bakboord leidt. Mooi de westenwind. En kan hij dan daarachter prikken. Want daar komt gelijk al het zwarte wier weer aan. Dat zal het slagje denk ik, want er is een gatje. Yep. Ja. Westenwind. Had een paar plakjes in levert. Ja, Sikke had er een peer woon. Sikke Heerschop. En Lucas Bouma, die had er 6 plakjes op 5 plakjes woon. Nee, het is Gele Tadema die daar achter Lucas Bouma zit. En dan het zwarte wief. En Zeker. dan het zwarte wief. Ja. En daar komt Vonger Talsma Ikkelhoorn. Ja, ik zeg het zwarte wief nog net. Lucas Bouma om de tonnen. En daarachter de EA van Jestermar. Dan is het zwarte wief wat achterop rekken. Dat komt daar aan. En die is in gevecht mooi makken. Die is er dan aardig onderuit zakken. Makkem levert plakjes in. En het is Vonger Talsma die ik al om de ton is. En die laait dan al op het ziende plakje. Vals starten. Weer opnieuw helemaal naar de finishlijn. En dat ik pas na nou ja, best wel een aantal minuten liggen mij. Ja. En dan nou alweer op een ziende plakje. Ja, dan hij een goede bemanning en hij een goed skip. Maar ik de KL. Marijn Alstoren De nummer 11. klimt wat op.
En de drie gebroeders is alweer bij Spannenburg, lijkt het. Makkem. Komt hier. Ja, die komt nou pas. En hier zeggen we Sibo Siesling. En deeltje 2. En de Uit en Thuis had de slag heel dol verlen. Die zielen heel naar achterom. Ja, we moeten straks nog maar eens even noteren. Want ik Ja. hoor net helemaal zien hoe mak hem nou precies om de tonnen kwam. Die liep al wat jadder te wezen. Hilke gaat er nou omheen. Dan komt Uit en Thuis nog even mee. En Tony Brundel, denk ik. Ja, Tony Brundel en ik zie zijn broers, maar zie het er nog in de achterhoede. Ja, En als het nou klokt is tussen de nummer 1 en de nummer 16, dan is het een geweldig heer getal op die stapbord staan. Dat kan ooit net meer verkeerd gaan van Arend Wisse de Boer. ja die zal al haast weer bij de Boppers de tonnen wezen. Dit is het veld. Dit is de nummer 2. Spanning, bezwaren. spanning in de top 4. Nou net, bij de nummer 1 en nummer 2. Dan zeker Heerschop en de jonge Jasper. Des zit nog wel wat in. Ja, hoe ver kun je uitzoomen? Ja, Safir. Het is nog correct in een beeld te vangen. Wat een god. En dan is dit het beeld nog, maar als je weet dat het heel stadig vaart, dan binnen minuten nog langer. Materiaalkeuze, goed materiaal. Vooral de fokken. Nou, als je een mooie lichtwaarfok hebt. Wat tinner doek. Wat meer balling erin. Dan heb je een heel soort profijt met dit soort wien. Ja, dit is ook weer een zeilkeuze. Sikke Heerskop had de lood erin. Die denkt dat die wien meer van achteren komt. Maar de meeste Maar hadden dat- wel die keuze kan ze maatje. Qua vakken. Nou, daar zijn strikte regels voor. Ja, maar die mogelijkheid hebben ze. Ja, die- om te kiezen van ja, meesten hebben een treien fokken. Ja, nou maar nou gelang de waarsomstandigheden. Dan just het ik wat onder het doek hoe dat knispert steeds maar en heel erg snel ja, fladdert steeds maar. Het komt doordat het zo licht is. En hier hebben we daar een Scott. Of is het gewoon door die dichtklapt? Want ja, hoe lang is het terug met dit waar? Hier is ik weer een vlaagje wien. Ja, het lijkt het wel dat Lucas Bouma alle wien voor iedereen en alles meeneemt. Want die denkt dat er lekker trooi, hè? Hier is het een stuk rustiger. Maar het zielt nog. Dat was de Griffin door de Fascisingen van Moen. Hoe stiert het Moen maar de win? Ja, het is morgen nog een beetje hetzelfde als Joerts.
Het zal iets beetje meer wezen. Ja, dus hoe je het nou om dit tijdstip een 2 treien staan had en morgen, ja, komt er wat meer. Vooral om een uur eens 11 treien, dan hebben we toch een mooie treien voor. Maar prachtig zijn is geen waar. En een 24 graden, dus ik zou zeggen, morgen alweer naar echt de Bregeta voor de inhaalwedstrijd van de Lietse A en de Grutte A's. Ja, dus maar net hier een betiet. Zeker als ze die zielt net. Die gaan een wedstrijd op Starum als zielt. En daar ben ik. En daar ben ik. Dus voor de wedstrijdcommissie morgen een hele snipperdaai. En hier de strijd tussen Sikke Heerschop en Vrouwtje Ozinga. En daarachter luidt Lucas Bauma. Ja, laat vaker zijn. Het is net een heel spektakel. Het droot mooi. Het zielt nog altijd, maar En waar is Arend Wisse de Boer? Is die al bij de Bopperste Tonnen? Nog Matgastal. Ja, die is er nou bij. Die draait eromheen. Dus je gaat nog geen vlagen op het startschip. Dus we zullen nog lekker even terug. En dan, nou ja, dan maak je weer de spanning een beetje terug te zien wat het verschil worden is tussen de nummeringen en de 2. En daar rechts de nummer 2 en daar in achtervolging de jonge Jasper Sikke Heerschop op respectievelijk treien en fjouwer. Dat zal waarschijnlijk de treien voor Sikke Heerschop wezen, want hij zit aan de binnenkant van de jonge Jasper. En doordat ze houdt, had hij straks voorrang bij de onderwiese tonnen. Ja, hij liet hem net helemaal afschotje. Daan van der Meer, de westenwind. ja, we spelen al wat plakjes. Ja, Hier is een goede start. Oh ja, hij zit alweer achter 2 oren. Ja, Ja. ik kijk. Dit ligt er weer op. Ja, de tijd rent. En de boei is nog steeds net in zicht. Voor Hulbezwaren. Ja, nou wel. Nou, hij zal hem al eerder zien gaan, maar wij konden het net zien. Nou, we laten de beelden met z'n volle mogelijk Ja. een beetje voor onszelf spreken. Want ja, kent heel spannend, maatje. Maar
Dat is het net. Dat is het net. Maar de plaatsjes zijn wel mooi. En ik denk dat Ulbesmara, maar de Waaksdom een lietstikje van zijn efterstaan goed maken had. Maar het gaat mooi de nummer 1 Arend Wisse de Boer. Maar de 3 gebroeders is nog altijd grut. Heel grut. Oh, dan is nu een spommer hier nog, hè? Maarten van der Weijden. Ja. Hier op een mar. Maar het kan dus een beetje lietse worden. Net dat het heel spannend is, maar 4 minuut 18. En het had 6 minuten west. Ja. Twee scootjes dus om de tonnen. En dan had de jonge Jasper toch wat meer gang, denk ik, als zeker heerschop. Dat ze lijn boord aan boord hield dit. Maar dus hartstikke is het binnenste schip, hè? Nou ja, dat hing er vanaf als je nou shirt vol dat de verbinding verbrutsen is. Brutsen is, ja. Dus nou mat Sikke achter vrouwtje Del. Tenminste vanuit, ja. En dat, nou hij lust het nu eens, dat is echt Ja. mooi. Dat, hij zelt zelf, ik zie haar, dat is duidelijk. Ja. Wils de vlagen je nou wel weer helemaal naar onder hing je, hè? Ja. Ik heb mij ik net onverstandig om maar eens aan een finish te denken. Want als die er helemaal uitvalt, wil ze ontnou toch een eerlijke wedstrijd houden, hè? Ja, het is net volle meer, maar de wien. Maar de zinnen is het ik net zo best voor deze man. Die zie ik je alle verkwalling die er mogelijk is. De jonge Jasper had weer wat afstand om van Sikke Heerschop. En zielt weer nog een derde plakje daar. Jestermar, boord aan boord. Mooi Lucas Bouma. De westenwind vandaan van de meer liep het rond te jamatten aan. Deze twee scootjes in elk geval nee, ja. Ja. Hier zit een gatje tussen, dus dan is Lucas Bouma ik daar van de beer voorbij. En dat is ik Jestermar ik slagen. Wil ze een skat over het water jaren. En het zo betjut te kennen dat er haast een finish in komt. Ik zit nog net op oren wedstrijd, maar Ja, wil zij dat ik dan hebben we het skat en wie dat dan net een jager in de buurt, maar geen losse vlodder. hier losse vlodder. Maar die wordt waarschijnlijk op een oorskip heesen, want dit is de startkotter en we moeten het even op het finishkipje in. De dreigingen. En daar krijgen wij ik bericht van op het water van us
radiomeesken Andor Faber en Gjalt de Jong dat de finish erin komt. En Afke boven, ja, die zit natuurlijk ook op het wetter. En ja, die hier volle jedders jongen dan onze radiomeesken. Dus die krijgt de credits. Ja. En er komt een beetje wien om in ieder geval weer wat naar die start te zien. Dan naar die finish te zien. Want Ulbeswagen had weer een liedkonkje te pakken. En dat kotje, dat is toch wel weer een beetje liedse worden, hè? Maar Arend Wisse zal dezelfde slag kiezen als Ulbe. Zal iedere keer de boppen bleven. Nou, dan is het gewoon onmogelijk om hem haast voorbij te komen. Maar het kotje is wat lietser. En Jist die heeft meer wien. Wordt het dan toch nog spannend? Nou, we kennen het u zelfs net voorstellen. Maar we zien hoe extreem die vlagen hier soms binnen. En Ulbe jouwt nooit op. Nee, dat is een ding wat wees is, maar het is wel heel apart. Als je met die vlagen, dan staan ze weer wat strak en dan kat het ik weer helemaal in. Ja. Het begin leuke omstandigheden toch? Ja, je mag het er maar aan, maar Het jet erbij. Het jet erbij, ja. En nu komt het in één keer weer een hele dikke vlaag hoor je zelfs. Er staan vlagen haast weer strak. Nou, zeg maar eens een keer hoe de windrichting verhoort. Arend wist ik weer een heel stuk heger. Het gat is nog grut, maar het is grutter west. Maar ik wil wel te zeggen dat Arend Wisse zien waar de oorwinning pakt in deze A-klasse. En het zou ook wel heel raar gaan dat Ulbeswagen hier net tweede wordt. En dan is het misschien al wel wat mogelijk. Ja, en god, die extra minuten is leuk voor het moreel. Maar ja, je krijgt er geen extra punten voor. Dus als zal het er 2 seconden voor wezen, het gaat om het plakje weg. Je vaart over de finish komen. En de minuten zijn leuk voor de statistieken. Nou ja, het is juist nog Vonga Talsma. Die vindt het natuurlijk prachtig dat er nog even sealed wordt. Ja. Ik heb misschien nog wat plakjes. En dat had er al in. Die had Daan van der Meer al op de noemeterijen van zijn krijgt alweer in het zicht. En die is toch weer een heel eind op schoot. Die zit nou op een 8e plakje, als ik het goed heb. Ja. Vonga Talsma, Valk starten en nou al op het 8e plak. En dat hielden ze heel let in de gaten dat ze geen goede start hier. Ja. Want dat weer de grootste concurrent doen ook van Arend Wisse. En dan moesten er tussenuit en toen weer het gat erop in is. Dus die had wel heel het zield van het Talsma. Ja. En dan is dat spietig als je meer van dat soort dingetjes in het kampioenschap hebt. Een valse start en een disqualificatie. Dan doe je al net met mooi voor het kampioenschap. Of er moet wel hele rare dingen gebeuren. Deze man doch dat wel. Arend Wisse de Boer. Mooi de 3 gebroeders van de Gediek. Die zorgen dat de wien weer onhelpt. Die hadden gewoon weer wat te pakken. Mooi zien, adviseur. Het witte pruikje van Klaas Boersma. Ik heb natuurlijk een preemzieler, hè? Ja. Dat hebben we zelf al eens jongen. Ik wil er net op beginnen, want die man ken wij ik net de baas. En door heeft het ik mooi ga beleven mooi met de maken. omroep Prachtig. om eens even te preemzielen. Ja, het Belietse scootjes. Alles is in principe hetzelfde, alleen dat de krachten bij wat oors.
En waar loopt het finishskip? Ik zou correct zeggen, waar maakt Arend Daar Wisse maar de te boer zijn, heen? want net als mij ging het Scott toen ze al in het kruisdrak zitten. En mooi er dan finisht weer op dat plak. Dit is de jonge Jasper. Mooi Boris kokken on de fok. En die verliest zijn concentratie net. Zeg maar eens even. Kan je wel een Steven Nekker ha? Zijn shirt eromheen. Dat onder de laatste centimeter. Het skipper van de oude Zeug zit nou, en dat is al heel lang lien, maar zit nou onder de vak bij de jonge Jasper. Daar is het finishskip. En dat is nog een eindje. Daar helemaal boppen in zielt al Arend Wisse de boer. En die had de bakboordslag inzetten onderwijs naar de finish. En daar is zijn achtervolger. En dat is nog een heel eind. Ja, we bezochten het een beetje spannend te maken, maar de gaten binnen toch heel groot. Bolt zijn beste uitslag op nota van Ulbeswara. Begon mooi het achtste plak in Hielpen. Ja, en juist het beteren doors. Een protest. Ja, en hij hier ik al eens een rondje draait, dat ik in op Hielpen al een rondje draait. Dus hij zielde er aardig gewaagd in om. En ja, dan ring je dat soort dingen op. Maar Joert had er van je in je les. En een oor net van hem, want hij zielt een heel eind voor de noemerij uit. Lucas Bauma, zie ik het weer de wien op. Wederom ze krijgt ik hier en het liek het ik om beeld te zien dat hij hier west is, ja, die wien. Volle meer rimpeling op het wetter. Maar hij maakt het nog wel meer meters, neem ik gewoon of net. Nou, dat goed net. Dat Maar ja, goed net. hier kennen ze wel weer volle heger. Vonger Tols, maar ik heb volle heger sturen dan Lucas Bauma. En daar van der Meer die koos dezelfde slag als zijn achtervolger Vonger Tolsma. Ja. Waar komt dat gejuich al bij? Het is nog net aan boord, maar... En hier zit alweer een mooi koeltje. Ja. Dus hij hing het alweer een beetje scheef, het scootje. Ulbe had de fok ik net helemaal strak, maar het ligt er waar. Je sugar er bij het vaarliek, hè, helemaal bij de vastdagen wat rimpelinkjes. Dan krijg je nog ietsje meer balling in het zaal. Dan heb je hem te strak onloeken. De Z en de JJ in beeld. De jonge Jasper. Die leidt voor eerst op een derde plak, maar daar heel dichtbij zie je het zeker Heerskop. En die had een hele oren slagkeersen. Maar het lijkt het toch dat de jonge Jasper daar zijn voordeel uit helpt. En hoe vier met Arend Wisse de boer nog? Het kent dan net lang met Boris Jonjesezen. De Tour van Wiekel. En de Wiemoen die dat ik sta er gewoon door. Ja. Ja, hopen dat er een beetje winst in blijft. Want het kan nog heel lang door voordat ik de laatste bij de finish binnen.
Arend Wisse liet het zien laatste slag te maken zien. Onderwijs naar de finish. Of moet er nog een keer op bakboord? Dat zou ik nog kennen. Ja, hij zal nog een keer hoe staat maar dat denk ik. Ja, er zit de plate net wel een leven in. Nee, dat... Ik denk dat Arend Wisse gewoon mooi draaide, mooi Ulbeswaga. Om gewoon maar boppen het skip te blijven dat hem in achtervolging zit. En dat je geen extremen hebt, want die extremen zitten erin in het waar, wat al vaak zijn. En zo blijf je altijd in dezelfde slag, in dezelfde hoek. En daar zal de Wienek altijd nog het meest gelijkmatig wezen om elkaar. Hier de EA en de westenwind. Jester maar. Lucas Bouma. Ken hij nog wat? Hij loopt op een sexte plakje. Maar liep het ik Daan van der Meer al voorbij. Nou, die weer er al voorbij, ja. Zeker Heerskop. Looi op een vierde plak. En daar is het finishskip in de buurt. Voor Arend Wisse de Boer. In elk geval de finish stond hè, met het wezen. Want ik een finishskip bijlezen. Of moet ze nou nog een keer naar onderen daar? Nee, de heer loopt het finishskip. Ja. Een vrij lange lijn. Dan zal het voor hem straks nog in je slag op bakboord wezen. En dan pakt hij zijn tweede die-overwinning. In dit hier tenminste. Ja, vliegen hier nog de laatste 2 dagen nog alle kansen voor het kampioenschap. En dat verleren ze wat in die laatste dagen, weet ik, heel licht waar. Maar de gong zit er nog in. Van de tweede keer dus de 0,9 punten. Dat je het bij de winnaar. En het was maar even klokken net elke. Ja, Verschil even tussen de nummers 1 en 2. Het staat 6 minuten west. Er weer nog 4 minuten. Nou, 20 van uur. Maar de marge van Arend Wisse de Boer is groot. daar krijgt er hem even wat minder. En ik liek krijg dat. De set hem daar even wat gunstiger krijgen. Wil ze. Wel even eerlijk wijzen dat er 4 tellen doorblijven. Dat is wel meer. Ja, dat is genoeg. Dat is genoeg. Arend Wisse de Boer had de stad korter in het vizier. En weet ik dat er een oorrinnen kan nou. Hij hoeft net meer oestag. Of de wie wat al enorm skiften. En al mat er nog een keer, dan is dat nog geen probleem. Nou, dik oorloeren zielen hier op de Slettemermar. De tweede wedstrijd van de grote A-klasse, de Eredivisie. Is het hier Arend Wisse de Boer.
Het is nou. En ik zie tellen. Nee, nu weer al. Het schot. We leven met deze mooi oermacht. De tweede keer dat op de duidtitel helpt. Ja, keurig zield. Kun je niks voor zeggen. Gelijk vanuit de start al een enorme marge opbouwt. En Lucas Bouma. Die kiest je weer voor die slag. En komt ik weer heel mooi uit hier. Heger en Hudder. Ja, dat skip rint toch als een trein. Hier zit nog wel wat spanning in. Ken hij nog de Jester Maroon? En daar hield al boppen in, maar dat de ja links de zet van Ulbeswagen, maar de jonge Jasper wezen. Hoe komt hij daarmee uit? Sjug eens even. Hoe Ja. de scootjes hier uit elkaar rennen. Jester maar keer lang zo heeg net zielen als Lucas Bouma. Ja, die had die turboslag daar toch mooi voelen, hè? Ja, en dat doet er nog voor de tweede keer, hè? Die slag. Ja, en hij hier de eerste keer de oren ik verdienen. Dus ja, hier neem ik volg je ken. Hoe komt hij mooi? Ulbe uit. Want het liep het wel als er zat er ook je dat hij in één keer de finish onzielen kan. De Winnie draait je weer heel dal. En Ulbe liep het er mooi de waaksdom heel dal stil te lezen. Zoals nou liep het kende Ulbe er nog wel voor del. Fred nog wel, zoals het hiette. Hij beweegt op de horizon. Zullen we eens even bij de winnaar zien. Arend Wisse de Boer. Andor Faber is aan boord. Ik zit onboord bij de winnaar van Joert, de winnaar van Juster. Voor de tweede keer op Rieren, Arend Wisse de Boer, Lokweeske. Ja, dankjewel. Mooi. Mooi start. Nou, en dan liep ik dat gaat als Juster eigenlijk. En, maar godverdikke, die win die wie schaaf verschrikkelijk skifterig. Ik was er op laatste uur luis van, hè. Maar dat vind je toch goede dingen. Ik hier haast het idee als zie ik nou een helling van Juster te zien. Het is dat ik zo nou dan om je heen zeg dat we sleerd werden. Want ja, je ziet er weer uit en werk je hinder gewoon van de concurrentie. Nou, dat is net helemaal weer. Want Ulber, ik heb het idee dat Ulber eigenlijk wat harder rond, voor het gevoel. Hè. Maar wat meer kantometers dan is. Dus we weer wel op het diepst, maar Ulber erachter. Maar nou, we konden hem erachter houden. En God was eigenlijk net volle liter. Maar ik sowieso net groter. Dus, Ik zo ja, eens achteruit hoe groot dat gat is. Dat weer een aardig gat. er is even niks spannend tussen die beiden ook wel. Maar dat scheelde net alles. Nee, ik zag het ja. Ja, verbaast me. Maar nee, die weer bezig nog. Ik ben alleen maar de stuwen geweest. En Klaas en Hans die winnen op een evenst. Dus helemaal super. Is dat nou, ja, want juster in de televisieuitsturing gaat het ook al horen. Ja, die adviseur die is deze week maar haast, Klaas Boers. Maar is dat nou, ja, een van de succesfactoren? Ja, tuurlijk. Dat doet mij snel, maar zeker met Klaas. En wat Klaas doet, dat het bij ons heel belangrijk werd, dat is de rust bewaren. En ik denk dat wij, hoe is alle dat traject over het schip in de draven. Maar Klaas bewaren de rust en dat is heel belangrijk voor ons. Ja, nou winst 2 keer op een riegen. Dat betekent dat ik in het klassement hele goede zaken dost. Hierondal had ik gezegd dat Tony Brundel de klassementsleider hier in de achterijn zielt. Just er al naar, of is dat nog te betiert? Vast te bedeerd. Ik kan van alles nog gebeuren. Hurwien en alles. En dat is op Islamar was jongen. Hè. Dat is helemaal deze ding net. Dus nee, hè, we leven bij de dag. Ik krijg het juster. Ah, dan alweer een mooie dag voor je. Dat bedoel ik. Nou, we moeten nou een keurt worden. Dus, maar alles is goed, hè. Maar, bemanningslisten zei ik, want ja, daar is nog wel aardig wat gedoog mee in de verskate klassen. Verskate skippers die dat net op waarde hebben. Ben je hem wel? ja, alles van me kunnen. Tenminste, met straks blikken. Nee, dat had hij wel heel serieus. Ja. Ja, maar hè? Ja. Haal hem maar nou. Kom maar goed. Van het ook wees. Geniet je ervan. Hartstikke best, dankjewel. En dat weer dus de winnaar. En dan zien we nou, ja, dan knoping om plak 4. Want ondertussen Ulbe Zwagers binnenkwam met de Waaksdom en de jonge Jasper, vrouwtje Ozinga.
En nou denk ik dat zeker Heerschop toch nog de nummer 4 wordt, Ilke. hè? Ja, correct. Want Jestermar met heel dal vol ja. achter hem wel. Ja, Met zeker de lampje had aan. nog het geluk dat hij voorrang had en hoe het bakboord looit. Want Jestermar weer heel dicht in de buurt kwam. Ja. Maar dan is het zeker Heerschop Op het vierde plak. vierde plak. En op nummer 2 is dus Ulbe Zware binnenkomen. Maar die ziet ik. Dan had het God even met, Ja, hè? we hebben het nog niet eens neemt. Maar het verschil wie inderdaad wat we omroen. Ulbe Zware is op 3 minuten achter de winnaar binnenkwam. En daarachter de jonge Jasper, die ziet er nog maar vlak achter Ulbe. En dan zorgen we nog even waar iemand die heel goed zield had. En dat is Marijn Alsthoorn. Ja. Want Die komt dan achter de EA aan. Als er niks meer raars gebeurt. Die had een prachtige slag ik maken. Ja, dan jou je toch wel weer even aan. Dat je nog wat zielen kennen. Marijn Alsthoorn op een 6e plakje achter Gele Tadema van Jestermar. die is toch ook weer mooi naar voren scharrelen, hè, Gele Tadema. Ja. Had mooie klasseringen. Die is altijd alle jaren 5, heel 6 en nou weer weer 5. Ja, docht mooi. gelijkmetig. Ja, En waar komt dan achter de kampioen van 2017, Marijn Alsthoorn, maar de Emanuel als zonde? Want ja, we joegen heer op van Lucas Bouwman, maar die is er nog net. dat is de westenwind. Die op een zandenplakje eindigt. En een strijd tussen Lucas Bauma en Vonger Talsma. Ja. Dan liep het er toch in het voordeel van Vonger Talsma beslikken. Ja. Ja. Die doet het hartstikke best. 8e. 8e. En dan is Lucas Bauma toch in het laatste rakje. We hebben het achteruit zakken. Die verliest wat plakjes. Die is op een joggende plakje te landen kwam. We hebben wel oer de held mooi, de binnenkomst. Het zwarte weef liep het op nummer 10 binnen te komen. Jaap Hofstede dus. Mooi het scootje van de 10. Ja, en ik net zo'n beste wedstrijd voor Klaas Cuperus. Die zie je er toch in het begin heel mooi bij, hè? Ja. Nee. Die liep het hier op een halfde plakje al te stevenen. Ja, wil ze al onze camera's al bij orenmeesken aan boord zitten voor interviews, moeten wij het even mooi het beeld vanuit onze heegwerker dan. En dan is het wel eens wat moeilijker om. Dan ben je 4 voort, hè? Dan ben je 4 voort. Dan batten. En ja, dus eren word ik minder. Ja, die van mij ben poer best Oké. kozen. Maak hem halfde, hè, zou dat zo. Maak hem heb ik op halve. Ja. En daar zit uit en thuis mooi Tony Brundel in gevecht. Dan liep het de uit en thuis, als er net nog oren tussen komen, zeg ik een beetje ontwrakseld ha. Uit de achterijn. En we weten dat ze vliegen hier op de laatste dag toch een tiende of een puntje verschil net degradeerd binnen Leeuw. Dat weer heel spannend. En dan binnen deze wedstrijd niet alweer belangrijk, kan je nog een peer voorbij varen. Oh, dat is door de Duurt en Thuis. Duurt en Thuis, ja. Ja. Dat weer nog mooi. Dezelfde rust toen nog mooi van Arnold Venema. We hebben altijd de Vliers. In het laatste rakje ging er nog een peer voorbij. En dat betekende dat zij alsnog weer in de A starten mochten. Ja, en het skip moet het ik kennen. De bemanning moet het ik wel kennen. Maar het
komt er nog net uit in de A-klasse. Maar dat is nog juist nog zo'n wedstrijd de Joert. Dan ken je Cesar van Arend Wisse de Boer. Die had het geweldig ding. Die luidde er een eind uit. Maar ik opvallend. De waarom komen van Von Talsma naar het 8e plak. Nou, Even zelf Ulbegoed. Mooi Ulbe, tweede plak. ja. En de snelheid ik horen, dat is ook altijd wichtig, hè? Het is Tony nou- Brundel met nog een keer oestag. En Het is er al- zit dan toch een aardig gat tussen, denk ik. Ja, hij jit oestag, maar hoe dat in principe net uit en thuis. Waarom tot er dat nou al? Of prikken ze moeder finishlijn hinnen? Ja, dat is voor u zo moeilijk te zien. En het is er weer halve minuten alleen dat Arend Wisse de Boer het schot kregen van de overwinning. Dus het is veel, dat wel heel veel duidelijk hoor. Ja, het is dan denk ik toch Tony Brundel die het eerste schot krijgt en de Utentuus het tweede. Ik snapte de manoeuvre net helemaal van de Utentuus. Zie je nog wel trossielen kennen. Maar dan noteren we op tolve Tony Brundel. Zullen wij nog eens op het wetten zien. Uw collega Andor Faber is bij Daan van der Meer bij de Westenwind. Daan van der Meer, jullie komen vandaag als 7e over de finish. Is dat een opluchting? Ja, het voelt bijna als een overwinning na gisteren. Vandaag ook als derde bij de boventon eerst. Gisteren ook, maar toen zakten we er helemaal doorheen op het eind. Nou, dat was wel echt een klote dag. En vandaag ook nog wel 4 plekjes verloren, maar dat is een enorme verbetering ten opzichte van gisteren. Dus dan dat is bijna een overwinning, ja. Ja, want ik dacht al, zaterdag zakten jullie er doorheen. Gisteren goed gestart, zakten jullie er finaal doorheen. Ik zag het vandaag, ik denk, oh nee, daar gaan we weer. Ja, nou ja, kijk, het was een beetje vlagerig weer, dus op de voorderwinst, nou, dan kakt die wind er helemaal uit. En dan krijgen ze van achteren meteen die wind. Dan lopen ze eroverheen en dan is het gewoon enorm zoeken van, nou, hoe verdedig je dit? En dat lukte dan soms wel, soms niet. Nou ja, en op het eind dan is het gewoon, dan verdedig je en dan schiet Emanuel er nog even onderdoor. Nou goed, dat zij zo, dat krijg je dan toch niet anders voor elkaar. Maar ja, in ieder geval een verbetering ten opzichte van gisteren. Dus het is leuk dat we erbij zitten. Er is nog wel een hoop te verbeteren, dat wel. Ja, hoe lastig zeilen was het vandaag met inderdaad die wind die dan weer daar vandaan kwam, dan weer daar vandaan Het kwam. warrelde alle kanten op. Dus dan zat de slag daar, dan zat de slag daar. We hadden eigenlijk een hele slechte start, maar toen zat hij gewoon mooi over stuurboord, kwamen we mooi aan. Nou ja, en daarna hadden we hem een paar keer ook slecht. Eerst leek het nog even alsof we Zwager gingen pakken. Toen liep Zwager keihard bij ons weg. Dus het was een hele lastige wind. Als je wist waar die zat, dan dan ging het goed. Hoe kijk je nu terug op de voorgaande dagen? Kijk je met een schuin oog ook al een beetje naar het klassement? Ja, nee, zeker. Gisteren stonden we staan er gewoon slecht voor, nog steeds. Zelfs ook met deze plek. Dus als we dit een paar dagen nog zo vast weten te houden, dan moet het lukken. Maar we kunnen ons helemaal niks meer voorloven qua posities. Dus iedere dag is voor ons een finale dag nu. Ja, wat dat betreft, vrijdag voorafgaand aan het kampioenschap spraken we elkaar. Je zei, we hebben maar één doel en dat is handhaven. Gewoon 3 onder je houden, dat is de opgave. Ja. Maar zo simpel als ik het zeg, is het niet, denk ik. Nee. Gisteren maken we gewoon tactische fouten, een paar tactische blunders. En dan zie je meteen dat dat keihard wordt afgestraft. Zaterdag hadden we gewoon te veel tuig erop staan. Ja, dat was jammer. Maken we ook een foutje, zitten we op een ton. Nou, dat soort dingen. En dan zie je dat je meteen nu wel... Is dat dan ook dat je nu in de grote A zit, dat direct wordt afgestraft? Zeker, want zo'n verschil als gisteren. Op een gegeven moment waren we zelfs even los van de groep. Nou, ik heb dat eerder meegemaakt en dan is het gewoon uitvaren en klaar. En dat was nu niet het geval. Dus dat is wel een enorm verschil. Ja. Maar goed, morgen nog, donderdag, vrijdag, zaterdag, nog 4 finales. Het is nog te doen. Het is nog niet over. Dus we gaan er nog volop voor en dit geeft wel weer moed. Heel veel succes. Dankjewel. Dat zei Daan van der Meer van de Westenwind. Joert, dat mooie zandenplak. Hij weer tevreden. Maar ja, hier heb ik ook foutjes. Ze zijn alle 16 binnen, Eelke, hè? Ja. Zullen we ze even op een rietje zetten? Totdat is Arend Wisse de Boer wint dus. Maar Oermacht, maar de 3 gebroeders.
tweede plak voor Ulbeswagen maar de Waaksdom en Vrouwtje Oorzinga maar de jonge Jasper op het derde plak. Dan neem ik de skippers verder. Sikkeheerschap wordt vierde. Op het vijfde plak is het Gele Tadema. Op het zesde plak Marijn Alsthoorn. Op het zesde plak dus Daan van der Meer. We hebben hem krijgt. Dan Vonget Altsma op het achtste plak. Heel mooi. Waarom zielt naar die valse start. Lucas Bauma wordt negende. Jaap Hofstee wordt de nummer 10. Klaas Couperus de nummer 11. Tony Brundel wordt 12e. Florian Zwart, maar de Utentus wordt de nummer 13. Sietse Broersma, maar de Ora uit Labora 14e. Sibo Siesling, maar de Striedburg wordt 15e. En op het laatste plak, 16e en laatste, is het de Eelkje 2 met Jeroen de Vos. Ja, je hebt joggen, de Mar wordt leger. Je hebt joggen nog het scootje wat in Hielpen woont. De grote pier van Lucas Bauma. Morgen te midden, dan zullen we opnieuw beziekje om een spannende wedstrijd om je te laten. Dat doen we op het zoeken maar bij Ichtenbregen. Zelfde tijd als Joert, tenminste. Daar gaan we vanuit. Jelbe trein start die grote A-klasse voor wedstrijd nummer 4. Dat is de inhaalwedstrijd van Starum. Ik dank aan Elke Dijkstra, zeggen wij graag onmorgen op het wetter bij Ichtenbregen.